En we beginnen met het bericht dat er nog geen beslissing door de PAR is genomen. Waar gaat het over? Gisteren heeft er tot bijna middernacht een speciale vergadering plaatsgevonden in de sede van de PAR. De partijraad kwam bij elkaar omdat er een politiek conflict in de partij is. Sita Jezus Leïtou, oud-minister, huidig statenlid, is door de leiding gevraagd haar zetel op te geven. Zij weigert dat. De politiek leider van de partij, Quincy Kirigori, heeft gezegd: als Sita niet weggaat, stap ik op. Dat is in het kort de situatie binnen de PAR. Nou is er gisteren lang over gesproken, er is geen beslissing genomen. Alleen dat de twee het samen proberen op te lossen. Dat Kirigori niet zo vasthoudt van als zij niet opstapt, ga ik weg. En de bedoeling is dat er maandag meer duidelijkheid komt. Maar dat was het resultaat van een lange vergadering die vele uren duurde. De partij wil rebranden, een andere richting op. Ze had dan in 2021 na de verkiezingen aan Sita Jezus Leïtou gevraagd haar zetel niet in te nemen. Zij zegt: het is een democratisch recht, ik geef het niet op. Maar wat er natuurlijk dreigt is dat als de partij vasthoudt aan haar verzoek, Sita Jezus Leïtou weggaat met haar zetel en onafhankelijk wordt in de Staten. En dat is niet iets wat de partij graag wil. Wordt vervolgd, en extra was er gisteren bij, tot diep in de nacht.